Deze keer 4 leuke dingen om te doen met de band in een huis. Altijd een keer reinig waar is. Gewoon lekker een gezichtmaskertje, lekker de holle wasje, wenkbrauwenskamer. De bandjes zijn nog wat lietser jaren en zaken. Misschien dingen die ik hedendaags wat spelen. Maar echt bijvoorbeeld het waar. Laten we dingetjes uitprinten en knippen, zodat ze dingen chillen te kennen. Hey, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Je wordt weer een nieuwe top 4 van shit. En deze keer 4 leuke dingen om te doen met de band in een huis. Altijd een keer reinig waar is. Wat kun je dan al even leuke dingen doen in je huis? Nou, hier komt mijn top 5. Als eerste mijn nummer 5. Nou, dit doen wij echt heel vaak. Ik hou er echt van. En dat is gewoon lekker douche. Muziekje gewoon op de televisie of op de radio. En lekker ouwe hoer en gang doen. In vlog 363 kist u zien hoe lekker ik aan douchen ben. Maar heel dan, check maar even. Oh! Ja, leven. Maak mij. Gezichtjes. Boe. Boe. Rustig. Boe. Wij doen dat echt heel vaak. Wij deden dat jij iets vroeger, toen ik nog thuis was, altijd muziek hoor, altijd lekker los, even lekker alles viert en lekker douchen. Dus de band vindt het machtig. En dan ben we takken om mijn nummer 4. Op nummer 4 ga ik een beauty midget staan. Ik had het een keer die maar jaren en zaken is letterlijk nog eens kunnen. Gewoon lekker een gezichtmaskertje, lekker de holle wasje, wenkbrauwenskamer. Echt de moeite waard. Kom ik eens op de eigen. Check maar eens even deze beelden en ik denk dat je hem dat dan ook wel even doen kunnen. Vlog. Even shit, waar zit er? Vlog 260. Check maar even. Zie je dat? Ja, je dat spiegeltje. Dus ik heb weer zelf zien. Hallo. Ilde is mooi. Ah, wat is zo schattig. Leuk, lekker tutten, maar niet grutte nicht, hé. Ah, shit dan. Ah. Tja. Maar wel lief hier. Ziet er mooi uit? Ja. Wauw. En dan komen we direct lekker modus. Ik ga het ding wat ik moet. Nou, heerlijk. Toch lekker ontspannen. En toch ik heel volle willen. Dus, en het ziet er ook heel geinig uit. Dus ik zou zeggen, doe dat even een keer. En dan op nummer 3. Op nummer 3 had ik een TikTok doenske of iets meidje. Ik vind het echt heel leuk om met Jaren te doen. Jaren is heel creatief, maar steeds wel een beetje handigheid in krijgen. Maar het is echt heel leuk om te doen met de band. Ik bedoel, we zijn eigenlijk de hele middag bezig om die een beetje kleed te maken. En om het in te studeren. En dan uiteindelijk nog opnemen een paar keer. Ja, ik kan er wel vertellen, maar check maar even. In vlog 293 gaan Jaren en ik weer een TikTok mee, jongen. Check maar even. Ik ga nog even wat roosje extra op dingen en lipstick verder naar. Kent ze wel? Ja hoor. Ik vind het zelf hier niks aan, jongens. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees. Turn around and bounce. Nou, al de lijst om te hard te leren. Shoulders, knees. Turn around and bounce. En dan op nummer 2. Dit is al een tijdje weer waarom dat wij dit dien hebben, maar het is wel echt heel leuk om te doen. En dat is een poppenkast. Dus zelf een poppenkastmeidje met popken zouden horen. En ja, check maar eens even. De bandjes zijn nog wat lietser jaren en zaken, dus check maar even. We hadden die in vlog 6, jongen. Dus dat is al een tijdje waarom. Check het. Hallo! De schoolbus. De schoolbus van de papa. Een scroll. Het moet een junglebus zijn, hem toch? Ja. Je mag wel lood praten, poppers. En ze mij de mooie vlinder toe. Geinig net? Ja, we gaan echt heel volle willen. En ik kies dus alle kanten maar uit. Ik kies al die verhaaltjes bedenken over oors of gewoon de band hun fantasie de vrije loper in de letter. Hartstikke leuk om te doen.
En ja jongens, dan zijn we aangekomen om de laatste. En dat is mijn nummer 1. Op nummer 1 had ik het Nice presenteren. Dit is echt heel leuk om bij de band te doen. Laat hun zelf al je items bedenken die ze in het Nice verwerkje willen. Misschien dingen die ik hedendaags wat spelen. Maar echt bijvoorbeeld het waar. Laat ze we dingetjes uitprinten en knippen. Zodat ze dingen chillen te kennen. Je kan prima maar een telefoontje opnemen. Echt heel leuk. En die kun je mooi in de familie-apps terugsturen naar je pakers en beppers. Die vinden het echt heel leuk om te zien. Wij hadden het in vlog 194 een keer die. Check maar eens even hoe dat gaat. Zaken en ja, dan gaan even de waarkaart kleurmaatje. Dus maar met die uitknippen. En dan even nog erbij schreeuwen. Ik denk even met je stift. Hoe warm. Of eigenlijk hoe koud. Want het is 6 graden. Nee. En vaak is het je wat koud en je wat warmer. We gaan los. Weel, dit is het Nice van Joet met Jarelin Visser. We beginnen nu met de McDonald's. Die komt in Dokkum. Ze zijn er ook bezig met de omva. Maar is er nog net, maar komt er op. En dan geef je er mij corona. Het beschiet al bijna 2 uur helaas. En er ben we mee besmettingen. Een high score. 16 toegezicht. En je nou via de mijn spotnice matches. Goeie alligeer. Ik sta hier op het circuit. En ik sta te wachten op Max Verstappen. Ze ben krekleer met de race. En ik ben benieuwd hoe het met hem gaat. Oh, daar komt er al aan. Ah, goeie Max. Hoi. Nou, goeie. Hoe ben je de race? Nou, we goed al in de tweede plak. Tweede plak, hoe goed dit? Nou, ja. Gewoon Hamilton, Helm en die als laatste nog 1. Doe het in het waar. Nou, het wordt net zo lekker waar. 60 graden in Friesland. Nou, dat weer toch vet? Ja, we gaan echt heel veel willen. En het is ook wel leuk om te zien dat die band dan echt items ook al uitziet. Wat er op dat moment speelt. En dan pas beseft ik wat de band dus al hier eigenlijk wel al witten en mij krijgen van het Nice. Dus het wordt heel leuk om te doen. En ja, zoals ik zei, het is echt midjevullend. Het is echt een hele dag voor met dwanen wijzen om dingen vat te bereiden en dan uiteindelijk op te nemen. Nou jongens, dit weer mijn top 4 van leuke dingen te doen op een druilerige dag. Gewoon in een hoes. Simpel, maar heel leuk. En ja, ik is er die hele midje wel mijn tas, zeg maar. Nou jongens, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen. En via het net chillen te downloaden voor de tablet als telefoon. Op een nightje vlog. Hey hoi!